mogelijk. Ik heb er absoluut geen zin meer in. Ik glij steeds uit. Doe maar rustig, Peppa. Iedereen glijdt wel eens uit als hij gaat schaatsen. Zelfs ik val wel eens. Kijk maar. Oepsie poepsie. Ho ho. Gekke papa. George, zou jij willen schaatsen? Nee. George heeft nog nooit eerder geschaatst en hij is een beetje bezorgd. Ik pas nu wel even op George. Dan kan jij Peppa leren schaatsen. Schaatsen is heel makkelijk, Peppa. Je duwt met je voet en glijdt. Duw, duw, glij. Zie je? Duw, duw, glij. Duw, duw, glij. Dit is makkelijk. Ik kan het nu wel verder zelf, mama. Duw, duw, glij. Duw, duw, glij. Goed zo, Peppa. Kijk mij eens. Ik kan schaatsen. Peppa doet het echt hartstikke goed. Ja, ik ben een goede lerares. Niet zo hard, Peppa. Straks bots je tegen iemand aan. Geen paniek, mama. Ik ben heel erg goed in schaatsen. Oh, waar zit de rem? Oh nee, ik ben vergeten uit te leggen hoe ze moet stoppen. Uh-oh. Ah, ik kan niet stoppen. Kijk uit! Wow! Mama Pig heeft je leren schaatsen, maar ik heb je geleerd hoe je moet uitglijden. Ja, ik ben heel erg goed in uitglijden. George, wil jij soms ook leren schaatsen? Nee. Kom op, George. Het is leuk. Ik leer het je. Eerst moet je dus Oei! George, kom terug. Ik ben nog lang niet klaar met uitleggen. Wat een verrassing. George kan fantastisch schaatsen. Wauw, moet je George zien. Dat is heel goed, George. En nu moet je leren hoe je moet stoppen. Goed zo, George. Je bent fantastisch, George. Ja, dat was heel erg goed, George. Voor je eerste les dan. Kom op, lekker schaatsen. Ja! Peppa en George zijn dol op schaatsen. Iedereen is dol op schaatsen. Mama en papa leerden mij schaatsen, maar ik leerde George. Dat is de mooiste sneeuwpop die ik ooit heb gezien. Papa Big heeft het koud. Hij draagt geen muts of das of wanten. Papa, waarom draag je geen muts, geen das en geen wanten? Ik weet niet waar ze zijn. Ik kan ze nergens vinden. Ik denk dat ik wel weet waar papa's spullen zijn gebleven. Papa's muts, das en wanten zijn nu van de sneeuwpop. Wow. Peppa en George hebben een modderpoel gevonden. Oeh. Peppa en George zijn dol op en neer springen in modderpoelen. Ik eerst. Het is zo koud dat de modderpoel bevroren is. Hij is heel erg glad. Dit is niet grappig. Daar heb je mama Big en papa Big. Oh, mooi. Een modderpoeltje. Papa Big is dol op springen in modderpoelen. Stop, papa! Dat scheelde niks. Gelukkig kan ik goed mijn evenwicht bewaren. Papa, de modderpoel is helemaal bevroren. Dus kunnen we er vandaag niet in springen. Dat geeft tot niets. Zullen we dit brood aan de eendjes voeren? Ja! Peppa en George zijn dol op de eendjes voeren. Hallo eendjes, wij hebben wat brood voor jullie.
De eendjes zijn dol op brood. Oh! Het is zo koud dat de vijver helemaal dichtgevroren is. En ijs is heel erg glad. Sorry dat we jullie uitlachen, mevrouw Eend, maar het zag er echt heel grappig uit. En nu begint het te sneeuwen. Sneeuw! Peppa en George zijn dol op sneeuw. George, laten we sneeuwvlokken vangen. Peppa en George zijn sneeuwvlokken aan het vangen. George heeft er eentje te pakken. Maar Peppa heeft er ook eentje. Peppa en George maken een sneeuwpop. Eerst maken ze de romp. George, dit wordt de romp van de sneeuwpop. En dan het hoofd van de sneeuwpop. Nu nog zijn armen, de ogen en de mond. George heeft takken gevonden voor zijn armen. Peppa heeft stenen gevonden voor zijn ogen en mond. Dit is zijn gezicht. Nu moet hij alleen nog een neus hebben. Peppa vindt een wortel. En nu heeft hij een neus. De sneeuwpop kijkt heel vrolijk. Maar misschien heeft hij het koud. De sneeuwpop moet kleren aan. Tegen de kou. George heeft warme kleren gevonden voor de sneeuwpop. De sneeuwpop draagt nu een muts. Een das. En wanten. Wij gaan naar de speeltuin. Wij gaan naar de speeltuin. Oh, waar is de zon nou heen? Geen paniek, Peppa. Het is gewoon mist. Wat is mist? Mist is een wolk die op de grond zweeft in plaats van in de lucht. Oeh. Het is wel dichte mist. Ik zie helemaal niks meer. Misschien moeten we terug naar huis. Ja, we gaan wel een andere keer naar de speeltuin. Het is te mistig om naar de speeltuin te gaan. Dus moeten Peppa en George terug naar huis. Goed. Welke kant moeten we op? Zijn we verdwaald, papa Big? Rustig maar. Ik weet precies waar we nu zijn. Hierheen. Wat doet die boom daar? Papa Big is tegen een boom aangebotst. Ben je nog heel, papa Big? Ja, niks aan de hand. Hierheen. Papa Big, weet je waar je naartoe gaat? Ja, natuurlijk wel. Ik geloof dat we ons huis nooit meer terugvinden. Ik weet zeker van wel, Peppa. We zijn al in onze tuin. Oh, dat zijn de eendjes. Hallo, mevrouw Eend. Bent u de vijver soms kwijt? Wij zijn ook kwijt. Wel nee, Peppa. Ik weet precies waar we zijn. Tot ziens weer, eendjes. Succes met het vinden van de vijver. Oh! Papa Big heeft de vijver gevonden. Wat een geluk! Ja, ik ben een geluksbig. De vrienden van Peppa sleeën van de grote heuvel af. Oeh! Yahoo! Oh nee, George is uitgegleden op de grote heuvel. Heel grappig, George. Maar zo grappig vindt George dat absoluut niet. Het is heel makkelijk om daarboven uit te glijden. Misschien moet ik George dragen. Papa, kan je mij misschien ook dragen? Al goed, Peppa. En nu maar hopen dat jij niet uitglijdt, papa Big. Kalm aan maar, mama Big. Weet je nog, ik kan heel goed mijn evenwicht bewaren. Nee. Laten we gaan racen. Ja! Klaar voor de start.
af! Daar zijn we al, op de top van de grote heuvel. Wees voorzichtig dat je niet uitglijdt, papa Big. Ik zal heus niet uitglijden. Ah. Wow. Wow. Papa is net een hele grote sneeuwslee. Wij gaan gewoon de slee race winnen. Hoera! Peppa en George zijn de winnaars. Goed gedaan, Peppa. Mijn papa is een bijzonder goede sneeuwslee. Dit is niet grappig. Een klein beetje grappig is het wel, hoor. Ja, eigenlijk is het heel grappig. Om ze te snoeien, buig dan eerst de kop en knip dan alle scheuten weg. Oma Big? Peppa, George, jullie horen in bed te liggen. George en ik kunnen helemaal niet slapen. Mogen we mee tv kijken? Nou, misschien worden jullie wel moe, hè, van een beetje tv kijken. Wat jij, opa? IJslandse rozen zijn zeer zeldzaam, maar een feest voor iedereen met groene vingers. Al hebben ze wel de neiging om te gaan hangen bij te zachte temperaturen. Oh, wat een saai programma is dit. Opa Big, kent u nog dat spel waarin u ons opgooit en weer opvangt? Tuurlijk. Vooruit, allebei één keertje. Je bent weer gegroeid. Nu is George aan de beurt. Ik weer. Hoger, hoger. Misschien dat opa een beetje moe geworden is. Wacht eens. Laten we tikketje doen. Jij bent hem. Pak ons dan als je kan. Pak me dan. Ja. Nou, ik zal je pakken. Ik heb me nooit te pakken. Kom dan, kom dan. Nee. Mama en papa Big komen weer thuis. Ik hoop dat onze biggetjes slapen. Hallo, is er iemand? Onze kleine biggetjes slapen. Net als onze grote biggetjes. Hallo, ik ben het kapje. Ik ga op bezoek bij mijn oma. Bravo, Peppa! Papa, je mag hier niet flitsen, hoor. Oeps, sorry, Peppa. Ga maar door. Ik ga op bezoek bij mijn oma. Oh, je lijkt helemaal niet op mijn oma. Wat heeft die grote ogen? Wat heeft die grote tanden? Jij bent oma niet. Jij bent de boze wolf. Oh. Help, oh help! Maar kijk wie daar is. Net op tijd. Pedro de Jager. Help, oh help. Net op tijd. Pedro de Jager. Maar Pedro is een beetje verlegen. Pedro, zal ik anders met je mee opgaan? Ja, graag. Jij bent een hele stoute wolf. Ik heb u gered, oma. Hoera! Dank je. Puffo! Puffo! Pedro, ik vond je erg goed. Je was bijna zo goed als ik. Ja. Thank you.